Camille, van harte welkom hier bij de Sociëteit in Maastricht. Xavier, dankjewel. Hoe gaat het met je? Prima hoor. Je straalt, het gaat lekker in je vel? Ja, zeker, dankjewel. Ja? Leuk om hier te zijn en te mogen reflecteren met jou. Te mogen reflecteren op 5 jaar. 5 jaar geleden waren we bij jou te gast, bij Château Neerkan. Ja. Prachtig weer. Toen zat je nog in de transitiefase met je vader eigenlijk. En nu al een paar jaar helemaal alleen aan het roer. Althans als eindverantwoordelijke namens de familie. Ja, klopt. Bevalt het goed? Bevalt goed. Geen verrassing wat ik nu ga vertellen, maar er is natuurlijk veel gebeurd. Ja. De afgelopen 3 jaar met Ja. corona en waterschade. En, Ja. Nou ja, en nu hebben we weer allerlei nieuwe uitdagingen, om het zo maar te zeggen. We gaan van uitdaging naar uitdaging. Want inderdaad, we blikken niet op 20 stukjes terug, maar op 1 stukje. En je haalt het al kort aan. Even dit stukje. Dan is het 2020 en dan bestaat het bedrijf 40 jaar. Dan wordt mijn vader 70. Dat vinden we dan wel een heel mooi moment om dan een soort van daar een mooi feestjaar van te maken. Ja. En daar dan ook de formele overdracht mee samen te laten lopen. 2020 zou een mooi feestjaar worden. Ja. Ja. Dat is natuurlijk anders gelopen in die zin. Anders gelopen, voor heel veel ondernemers en klanten. Uiteraard. Ja. Ja. Ja, het is natuurlijk wel, je hebt het niet op het makkelijkste moment eigenlijk het roer overgenomen. Nee, ja goed, zo'n pandemie laat zich ook niet leiden daarin. En plannen niet. Nee. Maar ik denk uiteindelijk als je vraagt, nou wat is er nou, wat heeft het gedaan met jou of met je bedrijf? Ja. Dan denk ik dat je leiderschap wordt wel op de proef gesteld, getest. Hè, zacht uitgedrukt dan denk ik nog. Ja. Ik denk uiteindelijk dat we wel beter uit die pandemie gekomen zijn. En dat bedoel ik dat niet financieel. Nee. Maar ik denk dat we wel een leuker, mooier en beter bedrijf geworden zijn. De tijd genomen om echt over, niet dat jullie anders niet over dingen nadenken, maar in de waan in de snelheid van de dag, die viel nu stil. Ja. Tijd genomen om echt dingen te reflecteren. Zeker. Ja. Toen ik begon hebben we gezegd, we willen graag van beleving naar betekenis. We willen de gastronomische toppositie bekleden in Nederland en de EU-regio. Nou, dat is ongeveer rond deze periode zou dat moeten zijn. Ik denk dat we toen ook wel stappen gezet hebben van hoe willen we dat eigenlijk doen? Wat betekent dat? We hebben toch ook wel, laten we zeggen, tegen de draad in toch geïnvesteerd in ICT. Ja. Omdat we dachten, weet je, als we dat nu niet doen, dan lopen we straks nog verder achter de feiten aan. Want in alle eerlijkheid, daar hadden we best wel een achterstand in. Ja. Dus het heeft ook wel vooruitgang gebracht. Ja. Maar goed, het is natuurlijk geen makkelijke periode geweest, die onzekerheid. Maar het ligt achter ons. Maar goed, snel vooruitkijkend en ik denk sinds dat alles weer open is en alles mag, is het high life, hè? In die zin. Dat bedrijven willen, mensen willen erop uit. Ja, zeker. Het is, als je 2023 als weer een normaal jaar ziet, zonder beperkingen, dan zien we zeker dat er nog veel vraag is naar verblijf buiten de deur. Alhoewel wij wel toch in het eerste kwartaal wel wat terughoudendheid gemerkt hebben, met name bij de zakelijke gasten. Dat is ook ergens wel te begrijpen. Wat ligt dat dan aan, denk je? Ik denk toch de onzekerheid in de economie, inflatie, noem maar op. Ik denk dat... uiteindelijk is de horeca een prachtige branche, maar ik zeg ook wel eens, we hebben veldplaatsen aan de economie. Ja. Als het even goed gaat, merk je het snel, maar als het even wat twijfelt of wat minder goed gaat, dan merk je het ook. Ja. Uiteindelijk is het makkelijk voor veel mensen om te besparen om dingen buiten de deur te doen. Dan zijn wij toch de eerste, vaak. Ja, dus eerste kwartaal kon, maar nu tweede kwartaal zie je op zich weer dat het... We zien het zeker aantrekken, het weer helpt ook. Uiteindelijk... Ja. Voor ons bedrijf zien we echt een correlatie tussen hoe het met het weer gaat en met de reserveringen. Ja. Dus goed. En natuurlijk het behalen van de Michelinster bij Château Neerkan zorgt ook voor extra interesse voor het restaurant en wat wij daar doen. Dus dat is ook positief. Weer een euforisch moment zijn geweest, zowel voor Château Neerkan, maar ook voor jou persoonlijk en je familie, niet? Om die weer terug binnen te halen. Dat is heel bijzonder. Het is moeilijk om te omschrijven wat er gebeurt als je hem verliest. Maar als je hem terugkrijgt, of eigenlijk als je hem verdient, dat is heel bijzonder. We hebben natuurlijk bewuste keuzes ook gemaakt samen met Pierre en het team op Neerkan. Ja. En als je dan 2 jaar daarna
te horen krijgt dat je hem terugverdiend hebt, dat is weergeloos. Daar gaat van alles door je heen. Merk je dat ook aan het team, aan wat het voor impact nu heeft, hoe ze in de wedstrijd staan? Of althans, natuurlijk hebben ze die 2 jaar ook geknokt, anders bereik je hem niet weer terug. Maar als het dan eenmaal zover is, merk je dat ze nu anders met een nog grotere glimlach staan? Het is grappig, want op een gegeven moment, de ambitie stopt niet, hè? Bij mensen. Nee. En dat is wel grappig om te zien, dat je werkt 2 jaar keihard ergens aan, hopen dat je de goede dingen doet. En uiteindelijk wordt dat beloond. Dan denk je, yes, weet je, het is allemaal niet voor niks geweest. Hup. Maar een week later is oké, en what's next? Ja. Maar ergens moet je ook genieten. Je hebt het ook gekregen om wat je gedaan hebt. En niet om wat je gaat doen. Tuurlijk, mag nooit stilstaan, moet altijd vooruit. Maar neem ook even de tijd om te genieten van het succes en daarop te reflecteren. En waarom is ons dat nou gelukt? En dan merk je toch, dan gaat toch het jeugdige enthousiasme van iedereen, nu, en what's next? Ja. Dus, maar de sfeer is positief. Ja. En het is fijn om de gasten tevreden in het restaurant te zien binnenkomen en te zien vertrekken. En dat brengt ook bij onze medewerkers een lach op het gezicht. Ook weer extra nieuwe gasten door die ster. Mensen zeggen van ja. Absoluut. Dus hoe werkt het toch? Mensen kijken in de online gids om te zien waar kunnen wij eten in een Michelin-sterrenrestaurant. Ja. En nou ja, goed, die vinden ons dan. En ook gasten die ons lang niet bezocht hebben, is het weer een reden om weer terug te komen. Ja. Ja. Je zegt, soms moet je ook even stilstaan bij de tijd en niet in de waan van de dag doorgaan. Uiteraard heb ik deze interviews ook een beetje voorbereid in deze reeks. En toen denk ik, potverdomme, het is alweer 4,5 jaar, 5 jaar geleden dat we samen zaten. En niet dat ik het gevoel had dat het gisteren was, maar 5 jaar, ja, het gaat allemaal zo snel. Heb jij dat ook? Als je terugkijkt zo op 5 jaar van... Het is echt voorbij gevlogen. Er zitten natuurlijk die paar gekke jaren van corona tussen, maar... als je ook naar de thuissituatie kijkt met het gezin, dat is ook ontwikkeld. 5 jaar geleden was er nog geen kleine. Nee, nu zijn er 2. Ja. Dus dat is ook een bepaalde tijdsgeest. Een paar grijze haren erbij, zie je ook 5 jaar later. Het vliegt voorbij. Maak je dat, welk gevoel geeft je dat? Dat het zo snel gaat van, we zitten ook lekker in de flow en het leven gaat nu helemaal snel? Of ik had soms, ik weet niet of het woord angstig goed is, maar ik had toch wel even een momentje dat ik denk van, het gaat wel snel. Ja, dat is een mooie vraag. Het gaat zeker snel. Je laat je soms ook wat leiden door de tijd. En weet je, zo'n pandemie en zo'n waterschade, dat leeft je toch wel. Hè? Ja. En liever had je die jaren natuurlijk anders gebruikt. Maar daar heb je geen invloed op. Met meer positieve energie. Dus ik denk uiteindelijk, ondernemen is vallen, opstaan. Ook wel tijd nemen om te reflecteren. Ja. Ik weet niet, ik heb nog 30 jaar te gaan, zeg ik maar. Ja. Dus ik sta pas aan het begin. Dus ik word er niet onrustig of angstig van. Nee. Ik zie het meer van, we hebben nog heel veel kansen om nog lekker te kunnen doorondernemen. Onrustig zal het misschien thuis wel iets meer zijn met de 2 kleintjes erbij. Dat is natuurlijk genoeg leven in de brouwerij. Ja, dat is genoeg leven in de brouwerij, maar dat is ook mooi. Het is ook een voorrecht om dat te doen. Te mogen doen. Ja. Maar wel iets meer, de vorige keer hadden we het over balans, werk, privé. Maar nu is dat nog meer schematisch plannen. Hè? Vrouw mee in de zaak als marketingdirectrice, 2 kids. Het is, gelukkig kunnen jullie van huis uit goed organiseren, maar dat zal voor thuis ook nodig zijn. Ook dat. Ik denk dat jonge ouders dat zeker zullen herkennen, dat met name de uren in de ochtend en de avond hectisch zijn. Maar dat hoort erbij en dat is ook mooi. Dat hoort er nou eenmaal bij. Ja, dat hoort erbij. Staat je bedrijf waar het nu staat, waar je wilde? Of komt toch door de situaties die we al kort hebben besproken, dat je zegt, eigenlijk had ik liever al een paar stappen verder gestaan? Of zeg je van, nee, ik ben eigenlijk tevreden met hoe we er nu voor staan. En uiteraard, we gaan het uitbouwen, maar hoe we nu in 2023 erbij staan, ben ik meer dan tevreden. Nee, tevreden vind ik ook... Nee, ik ben niet tevreden. Ik denk, je moet altijd verder blijven bouwen. Ik denk dat we genoeg uitdagingen nog hebben in het bedrijf met veranderingen die we hebben doorgevoerd, maar ook met dingen die we willen gaan bereiken of waar we nu aan werken. Ja, want er zijn bijna voor elke locatie lopen wel projecten. Misschien kunnen we het kort even overlopen. We laten bij Neerkan beginnen. Daar kun je over een tijdje slapen. Ja, dat is fantastisch. Ja. En we lopen daar ook mooi op schema. Dus voor de mensen die in de buurt zijn, kunnen langs Neerkan lopen en die zien de steigers rondom het aubergegebouw staan. Daar wordt nu het werk gedaan voor de instandhouding van het dak. Ja, je ziet al gedeeltes die vernieuwd zijn, ziet er prachtig uit.
gedeeltes zijn gestript en daar wordt nu gekeken naar de wederopbouw alweer. Dus dat gaat erop. Wanneer kan de eerste gast daar, uitspraak in bouw is altijd lastig. pittig, maar een seizoen dat je denkt van... Voor de kerst. Voor de kerst zou op zich... Dus wij hopen in ieder geval met Kerstmis de eerste gasten in de hotelkamers te mogen verwelkomen. We hopen dat de eerste restaurantgasten voor de auberge weer terug naar een bekende plek kunnen in, laten we zeggen, september. Okay. Want dus we hebben nu een pop-up in de grotten. Ja. En in de auberge, in het restaurant, verandert niks. Maar de keuken wordt helemaal vernieuwd. Wordt ook meer een open keuken. Dus ze kunnen Raymond, de chef, echt als vakman aan het werk zien straks. Live. Dus dat is denk ik hartstikke mooi. Ja. En dan komen er ook nog kamers echt in het château dan? Nee, hè? in het château niet. Okay. Nee, alleen boven het aubergegebouw en in de voormalige woning van de familie Harkema. Ja, precies. Ja. Mooi. Sint-Gerlach, zei je ook? Sint-Gerlach? Volle bak bezig? Klopt, de eerste 14 hotelkamers zijn totaal gerenoveerd. Interieur, badkamer en een stuk verduurzaming. Dus we hebben geïsoleerd, we hebben dubbele beglazing toegepast waar dat nog niet was. We zijn met warmtepomptechniek gaan werken, waardoor we dus geen traditionele gasradiatoren meer hebben of een traditionele airco, maar dat zit nu eigenlijk in één. Dus qua verduurzaming echt een hele grote stap gemaakt. En binnen nu en 3 jaar zouden eigenlijk alle kamers gerenoveerd moeten zijn. En dan is het rode gebouw, het hotelgebouw, voor 75% van het gas af. Zo. Dus ook echt wel mooi. Ja. En daar zijn jullie ook wel echt als totaal Oostwijk Collection mee bezig. Hè? Die verduurzaming, dat is niet maar een marketing iets. Jullie zijn daar, zit echt in jullie DNA om dat de komende jaren in alles door te voeren. Ja, ik denk als wij private equity waren geweest, hadden we waarschijnlijk daar niet het geld aan uitgegeven. Nee. Maar ik denk dat als je het hebt over de continuïteit en lange termijn denken, denk eens 30 jaar vooruit. Ja. Als we ons bedrijf willen doorgeven, beter, leuker en mooier aan een volgende generatie of generaties, dan zijn dit wel de juiste stappen. Weet je, dit zijn bouwkundige ingrepen die gaan decennia mee. Ja. En daarom dat we bewust die keuzes ook maken. Ja. Kruisheerhotel staat ook wat op de planning. Zeker weten. Zeker weten. Wellicht wel de grootste project op dit moment althans. Hè? Ja, zeker. Daar is al heel veel tijd en energie in gegaan en we zijn druk bezig. En we hopen ergens binnen nu en 1,5 jaar te kunnen beginnen met de bouwwerkzaamheden. Dus daar kijken we zeer naar uit. En daar zijn we ook echt wekelijks wel mee bezig om daar voortgang in te maken. En wat een spectaculair project. En dan heb je het over uitbreiding van kamers en ook F&B, horeca. Klopt. Outlet. Ja, dus daar komen 52 kamers bij in die uitbouw. Ja. Je moet ook wel eentje opofferen in het bestaande Kruisherenhotel. Eentje tegen 52. Ja, vanwege de fysieke verbinding die we willen maken met de Loobrug. Ja, dat is spectaculair wordt dat. Er komt een multifunctionele ruimte bij voor ongeveer 140 gasten. Zodat je daar ook kan vergaderen of dineren samen. Want dat ontbreekt eigenlijk aan deze kant van de stad. Dus als je in het Kruisheer bent, zeg maar tussen de Maas en het Kruisheerhotel zijn weinig tot geen plekken om dat te kunnen doen. Nee. Dus dat is een mooie toevoeging. En een restaurant voor ongeveer 100 gasten, want dat merken we nu ook. We hebben eigenlijk niet genoeg restaurantcapaciteit. Okay. Voor als het hotel nu al vol is, dan kan je je voorstellen als er 50 kamers bij komen. Nee, dan wordt het te En we koud. willen ook graag dat dat een trekker wordt voor gasten om te komen. Ja, precies. Ja. Het restaurant wat jullie nu hebben, in het prachtige gedeelte natuurlijk gelegen, is net ook getransformeerd, zeg maar eigenlijk. Hè? Ja. In fysiek natuurlijk wat minder. Het heet nu Spencer's. We hebben het opnieuw gepositioneerd, omdat we toch wel merkten dat nog steeds bij heel veel lokale gasten het idee zat van, in het Kruisheerhotel, daar kan je toch niet eten? Nee. Dat komt nog helemaal uit het begin. Toen het Kruisheren openging, was het idee, er zijn zoveel mooie restaurants in Maastricht. Waarom zouden die gasten in het hotel blijven? Ja, maar na een paar jaar kwam toch de realisatie dat gasten ook voor lunch en diner die mooie ambiance willen beleven. Okay. Dus maar ja, goed, ergens dachten we, we willen daar ook iets onderscheidends doen. Meer een bistro-achtige formule. Mm-hmm. Dus de voormalige chef van de bistro van Château Sint-Gerlach, die is nu de chefkok geworden van Spencer's. En die maakt daar gerechten, zeetong, mooie steak tartare, mooie biefstuk. Gewoon lekker eten en een mooie ambiance met een fijn team. En waar jullie ook echt nadrukkelijk de Maastrichtenaren, of althans de Limburgers, ook willen uitnodigen. Ja. Niet per se als hotelgast. Nee, zeker. Want ik kan me voorstellen dat
Ja, mensen het Kruisherenhotel ook een beetje als een introvert gebouw zien. We moeten door die tunnel en wat gebeurt er nou achter die muren? Maar we willen echt de gasten van harte uitnodigen om daar lekker te komen genieten. Even een hotel sowieso in het algemeen vind ik wel in zich. Hè? Je gaat toch iets minder snel naar een hotelrestaurant. Dat is een symbolische drempel die dan toch overheen misschien worden. Hier of misschien in Nederland. Maar als je internationaal gaat kijken, zitten heel veel topzaken in hotels. Ja, dat is zo. Dus nou, waarom bij ons dan niet? Dan moet dat ook kunnen. Ja. Tot slot Winselhof, staat daar nog wat op de planning? Of? Niet zo spectaculair als ik net noem. Maar daar zijn we ook bezig met verduurzaming. Hoe kunnen we daar innoveren op dat vlak? Ieder jaar innoveren we daar wel een paar kamers. Dat hebben we dit jaar ook weer gedaan. Nou, dan kijken we ook weer naar isolatie en zo. Maar zo grootschalig als bij de andere zaken niet. We hebben wel andere plannen en ideeën hoe om te gaan met de 2 restaurants. Dus nou, daar gaan jullie ook in de loop van de maanden wel wat meer over horen. Het moet uiteraard ook allemaal draagbaar zijn. Hè? Al die investeringen. Je kunt niet op 4 plekken tegelijk 52 kamers bijhouden. Überhaupt financieel moet het ook... Nee, dat is niet te doen. Nee. En nou, gelukkig zijn er in Nederland heel veel mooie faciliteiten voor. Het Nationaal Restauratiefonds. Die financieren verduurzamingen van rijksmonumenten onder hele gunstige condities. Nee, want dat kunnen we zelf allemaal niet betalen. En weet je, zo'n renovatie van zo'n dak bij Nerkan... Ja, weet je, daar gaat een gast niet lekkerder van eten of meer van uitgeven. Of zo. Dat is een gegeven, er moet een dak op zitten, maar het moet wel betaald worden. Dus nou, we hebben ook van de nood een deugd gemaakt door dan te zeggen, oké, weet je wat kunnen we dan nog meer? En zo zijn eigenlijk die ideeën ontstaan om die hotelkamers te maken. Maar gelukkig dat we in Nederland onder gunstige condities geld kunnen lenen voor het verduurzamen en het in stand houden van rijksmonumenten. Ja, je bent uiteraard hotelier in hart en nieren, je ademt gasvrijheid. Ja, met al die projecten lijkt het wel, je bent met bouwvergaderingen, gemeenteoverleggen. Kom je nog wel toe aan het contact met de gast, het sociale waarvoor je ooit de horeca bent ingestapt? Lukt dat qua combinatie? Zeker wel. Ik zie bijvoorbeeld iedere dag de aankomstlijst van de gasten in onze hotels en welke evenementen er zijn. En dan kies ik bewust iets uit. Daar ben je echt dagdagelijks mee bezig van de 4 huizen van... Soms zit er wel een bekende naam tussen staan. Dan denk ik, wacht, dat is een bekende, dat schrijf ik een kaartje. Als er een evenement in huis is, dan denk ik, dat is een belangrijke groep. Dan ga ik even hallo zeggen. Dus dat probeer ik wel. Soms vragen gasten ook wel eens om een welkomstwoordje te doen. En ik spreek mijn directeuren iedere 2 weken in hun huis. Dus op die manier zit er ook structuur in dat ik sowieso altijd in ieder huis kom. Dan loop je ook altijd gasten tegen het lijf. Dus ik heb zeker nog genoeg medewerkers en gastcontact. En je hebt ook bewust, ten opzichte van 5 jaar geleden heb je het directie/managementteam ook uitgebreid, zodat er voldoende aansturing is, om het zo te zeggen. Hè? Zodat je ook met deze projecten bezig kunt zijn. Hè? Dat klopt. We hadden eigenlijk de directeuren van de huizen, plus een HR-directeur. Sinds 2019 is het directieteam gegroeid. We hebben een financieel directeur aangenomen. We hebben directeur sales onderdeel gemaakt van het directieteam. Dat was eigenlijk eerst iemand die aan mij rapporteerde, maar we wilden daar een meer level playing field creëren. We hebben directeur marketing onderdeel gemaakt van het directieteam. En ik denk dat we zo samen veel meer aangesloten zijn op strategie en op groei. En uiteindelijk, ik ben een generalist en heb ik specialisten om me heen nodig om dagelijks te werken aan ons bedrijf en in ons bedrijf. Zodat ik wat meer tijd heb om aan het bedrijf te werken, zullen we maar zeggen. Ja. En dat je echt die vakinhoudelijke kennis op die dossiers ook echt in huis hebt gewonnen. Ja, precies. Want ik zeg ook wel eens tegen de directeur van de huizen, jullie kunnen veel beter een hotel of restaurant runnen dan ik dat kan. Maar ik kan dan af en toe wel een beetje gekke vragen stellen of meedenken in lange termijn en concepten om het wel ook van mij te laten zijn. En wat hun ook weer triggert om te denken, daar heeft Camille toch weer een punt. Ja. Ik hoop het. Je zei het net al van, in de afgelopen 5 jaar uitdagingen gehad, maar goed, er komen ook altijd weer nieuwe uitdagingen, los van uitbreidingen en verbouwingen. Met welke uitdagingen verwacht je lopen jullie nu tegenaan of verwacht je de komende jaren toch wel uitdagingen mee? Kun je daar 1 of 2 dingen van opzommen? Ja, zeker. Ik denk het betrokken houden van onze medewerkers. Dus weet iedereen precies waarom we doen wat we doen. Ik denk dat dat een belangrijke succesfactor wordt om dat duidelijker en regelmatiger te communiceren.
En als je kijkt naar al die bouwprojecten, ik haal ze dan toch maar even terug. Ja. Want Neerkan wordt toch een hotel dadelijk. Die uitbreiding bij het Kruisherenhotel, er moet veel voor bedacht en geregeld worden. Dus dat zijn zeker uitdagingen waar we met ons hele bedrijf aan moeten werken. Dat is niet een Camille en Desiree show voor Kruisheren of bij Neerkan voor Pierre en Camille. Dat is voor het hele bedrijf. Dus daar hebben we zeker genoeg uitdagingen. Ja. En internationale gasten naar Limburg trekken. Dat vinden we ook echt een uitdaging. Ik denk dat we ontzettend veel potentieel hebben. Dus we hebben sinds begin juni een nieuwe salesdirecteur die ook echt wel een opdracht heeft gekregen om de pijplijn ook met dat soort gasten te vullen. Dus genoeg te doen, Xavier. Dat hoeven we ons zeker niet te vervelen. Je hebt het inderdaad over internationale gasten naar Limburg trekken. Ja. Hoe hebben we ons als Limburg zijnde daar de afgelopen 5 jaar, los van corona even, maar hebben we ons daarin ontwikkeld? Staan we daar sterker in? Staan we daar zwakker in? Lukt het ons beter of komen er minder en minder? Hoe vind je dat we daar ons als provincie in hebben ontwikkeld? Jullie merken dat goed uit. Een goede vraag. Je ziet dat er veel geïnvesteerd wordt aan de congresmarkt. Hè. Daar heb je een lange adem voor nodig, maar daar zie je nu dat we daar de vruchten van beginnen te plukken. Projecten als een Einstein-telescoop, de Brightlands campussen. Ik denk dat we ons wel als een hele professionele en ondernemende regio positioneren. Bereikbaarheid is altijd een ding. Ja. Hè? Dus als je nou van Brussel met de trein hier naartoe wil komen, dat wordt lastig. Nee. Hè? Dat is te gek voor woorden. Via Luik en dan het Boemeltje via IJsden naar je. Ik denk, het is niet dat we slecht bereikbaar zijn, maar in de hoofden van internationale reizigers is het wel een gedoe om hier te komen. Ja. Dus ik denk dat als we daar nou vooruitgang in blijven boeken, dat we onszelf dan een groot plezier doen. Je bent niet bang dat je in de loop van de toekomst het dan soms bij zo'n project of congres het verliezen van andere steden, omdat we op bereikbaarheid of andere dingen tekort schieten. Ja, het is weer een cliché als ik het zo zeg, maar we zitten 1 uur van Brussel, 1 uur van Düsseldorf, 2 uur van Amsterdam. Kijk, we moeten ook niet net doen alsof we in de middle of nowhere zitten, maar het kan gemakkelijker. Het kan beter. Het kan beter. We hebben nog een laatste clipje. Stel je voor, je gaat naar Belgisch Limburg of je gaat naar Amsterdam, dan wordt het een heel ander bedrijf. Nu kunnen we ook met ons hoofdkantoorteam iedere dag op alle locaties zijn als dat nodig is. Ja. We hebben zelf nog veel voeling met wat er in de bedrijven gebeurt. Dat verlies je dan een beetje. Ja. En dat is de vraag of je dat wil. Ja. Als je dan ook hebt over work-life balance. Kijk, nu heb je alles in de buurt. We wonen in Maastricht. Stel je voor, je moet ook 2 keer in de week naar Amsterdam en naar Utrecht. En dan zit je meer in de trein of in de auto dan dat je bij de medewerkers bent. En dan wordt het een heel ander bedrijf. Dus voorlopig focus op de huidige huizen. Ik stelde je daar de vraag van eventueel locaties buiten Limburg. En je zegt heel duidelijk, wij houden de focus op Limburg. 5 jaar later, zelfde uitspraak? Zelfde uitspraak, absoluut. Ja. Blijven gewoon hier de focus houden. Ja, absoluut. En je ziet wat we doen nu. De komende paar jaar hebben we echt nog genoeg te doen. Maar zeg nooit nooit. Dat zeg ik er ook bij. Nee. Waar staan we dan over 5 jaar? Ik weet niet of we dan nog een nieuwe serie gaan maken trouwens. Maar hopelijk hebben we de uitbreiding. Ja, dan is Kruisherenhotel gegroeid. Ja. En dan is het concept op Neerkan echt een totaal concept met wie weet nog een gastronomische ambitie daar. Dan is Gerlach helemaal klaar en floreert dat. En kijken we weer daar naar een volgende kans. En dan is Winsterhof ook helemaal verduurzaamd. Ik denk, zo zien we het in ons eigen bedrijf. Maar je weet nooit wat er voorbij komt. Nee. Als het in onze propositie past, wie weet. Maar voorlopig focus op het bestaande bedrijf. Veel succes. Dankjewel.